Cup Fighters, daar zijn we weer. Precies 2 weken geleden stond exact ditzelfde affiche ook op het menu. Ook op een woensdag, ook in de Kuip en ook om 9 uur 's avonds. Het is de Club aan de Maas tegen de Club aan de Waal. Rood-wit-zwart tegen rood-groen-zwart. Roffa tegen Nimma. Het is de 8e finale, het is de bekerwedstrijd. Feyenoord, NEC. 2 weken geleden wonnen we dus dankzij deze 2 goals. Dribbelt, is er langs. Paasje is ook goed. Nu terugleggen, mooie aanval zet van Feyenoord. Prachtig gespeeld. Aanvoerder van Feyenoord oog in oog met Sillissen. Kukçu onberispelijk binnengeramd. En zo is het 2-0 van Feyenoord. Vol overtuiging binnengeschoten door de aanvoerder. We zijn NEC vaker tegengekomen in de beker. Wat gaat de tijd hard? De laatste keer is alweer 10 jaar geleden. Het was ouderwets billenknijpen. Teruggekopt Fernandes. Immers, die zit erin. Het worden dus geen penalties in de extra tijd. Beslist Feyenoord het alsnog. Wat een kogel van Lex Immers. Of wat te denken van deze goal van Mr. Feyenoord. In het seizoen dat Feyenoord het dubbel won. Deze kwartfinale eindigde toen in 6-1 voor Feyenoord. En natuurlijk de bekerfinale van 94. Edoch, de meest merkwaardige uitslag was in 1934. De prettig gespeelde wedstrijd tussen NEC en Feyenoord eindigde in 3-7. Dankzij 6 voltreffers van Jan de Greef. Even een blik statistieken opentrekken. Feyenoord won 23 van de laatste 24 thuiswedstrijden in de beker. En als we vanaf vorig jaar beginnen met tellen, is Danilo degene met de meeste goals in de Toto KNVB-beker. Hij scoorde 8 keer in zijn laatste 4 bekerpotten. Waaronder deze 2 tijdens de vorige bekerwedstrijd tegen PEC Zwolle. Szymański pikt op. Balletje naar Jaanbaks, daar is Danilo! NEC draagt de statistiek dat de club het vaakste finale heeft bereikt zonder ooit de beker te winnen. Maar de afgelopen 2 jaar bereikten zij wel steeds de kwartfinale. Aan ons om die reeks te doorbreken. Woensdagavond dus om 9 uur in de Kuip of op ESPN2 met Rob Dieperink als scheidsrechter. 1 ding is zeker, de Feyenoord Socials volg je op jacht naar die beker. Fijne avond en een fijne wedstrijd.